Heb je liever voor de rest van je leven in de zomer winterkleding of in de winter zomerkleding? Oh, in de zomer winterkleding. Ja, in ja, de zomer wat... Dude, dat kan ik echt niet handelen hoor. Dude, ik word helemaal gek als ik dus het te warm zit je met heb. Je jacka en mond krijgt? Ja, met je Heel erg leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag ben ik samen met Jeremy. Hoi. En wij twee gaan dilemma's bespreken. En ik zal je even een voorbeeld geven die ik zo even uit mijn hoofd verzin. Want ik heb er heel veel gekregen van jullie kijkers via mijn Insta-story. Mm-hmm. Volg je me nog niet op Insta, staat nu hier in beeld. Kan je me volgen. Wie weet kan je dan ook een keer in de video komen met je reactie. Maar een dilemma die ik nu even snel bedenk. Ja, kom maar op. Of, ja, het is een hele kinderachtige. Okay. Je zou je hele leven rond moeten lopen met een balzak op je voorhoofd. Jemig. Ja, precies. Ja. Of... Je moet je hele leven, elke keer, als je loopt, hinkelen. Loopt hinkelen. Ja, dus dat ja, je joh. Gewoon... Krijg je één dikke gespierde been van, ja. Weet je. Dus jij zou de rest van je leven liever hinkelen dan een balzak op je voorhoofd ja. hebben? Ja. Anders doe je dit. Weet je wel? Want iedereen die langs loopt... Oké, ik snap waarom ik voor hinkelen Dan noemen ze je kip meneer, weet je wel. Ja. Deze is van Lies en die zegt liever geen handen of geen voeten. Geen handen, dat is de classic hè. Geen ja. handen of geen voeten. Ja, sowieso geen voeten, maar hoe moet ik anders gamen, weet je? Jongen, ik ben een gamer, dan kan ik toch niet meer gamen? Of dan zit ik zo. Ja, dat kan niet. nee, dat kan ik wil het even voordoen, maar ik kan helemaal niet. Gaat niet. Nee. Dus jij hebt liever geen voeten? Nee, dan liever geen voeten. Dan kan ik nog wel... Nee. Nee, geen voeten. Oké. Okay. Altijd natte sokken of altijd koude neus en oren? Die is zo gemeen. Altijd, hè? Gewoon altijd. Altijd. Ja, het is zo vatsig als je aan het lopen bent op die vieze... Ik haat het. Ik haat het zo erg. Als je gewoon met die sokjes loopt. Of altijd een koude neus en oren. Ja. Nee, maar dat heb ik bijna altijd al. Voel eens mijn neus? Ja, maar dat ze dan ook echt rood zijn. Voel je dat? Het is koud, hè? Nee, dat is niet koud. Jawel, super heet, man. Want jij hebt vette, warme handen. Auw, dat is zo hard. En voel mijn oren. Ze zijn nu niet rood, dat ze helemaal rood zijn. Nee, maar dat... Gewoon koud. Zo van... Ah, dat doet dan maar voeten. Natte sokken, ja. Oh, jij wil geen... anders komt iedereen langs en zo... Hey, Rudolf! Ja, dan ben ik altijd rood en... Dat koud maakt niet zo uit, maar dat rood... Dat... Ja, dat vind je gewoon lastig. Ja, dat lijkt me lastig. Deze heb ik gekregen van Daan. En Daan, je bent een sadist, want liever overal papiersneetjes hebben... En dan in een citroenbad zitten. Ja hoor, daar heb je hem. Of... Daan. Gaan zitten met een stokje... Onder je teennagel en dan tegen de muur schoppen. Oh! Daan, je bent echt een sadist. We gaan het niet voordoen dit trouwens. Oh mijn god, ik krijg daar gewoon nare gevoelens van. Maar het is maar één keer toch gewoon? Ja. Overal papiersneetjes en dan in een citroenbad? Ja, of dan met doe je ik liever die met die teen. Ja, dan heb je het gewoon gehad. Ja, dan heb je het maar gewoon gehad. Anders heb je gewoon en de papiersneepijn. En dan heb je dan daarna ook nog. En dan ga je ook nog in een bad zitten. Met citroen. Wat is dat? Ja, dat brandt. Dat is heel zuur. Dat doe ik maar liever één keer even auw. Oh. En besef gewoon, een stokje onder je teennagel en tegen de muur schoppen. Gozer, hou op. Oh mijn god, dat... Hou op! Ga weg! Zo naar. Dat kan echt niet. Zo naar. Geen haar of geen wenkbrauwen? Meen je dat? Ja, geen haar of geen wenkbrauwen. Geen haar op mijn hoofd, of... Ja, geen haar op je hoofd of geen wenkbrauwen? Aniek vroeg dat. Aniek, ik denk dat ik liever geen wenkbrauwen heb, want tegenwoordig kan je die zo goed bijtekenen. Dat ziet er zo raar uit, hè? Ja, maar kaal staat iedereen op zich als je eraan wendt. Als je eraan wendt. Ja, maar zo kan je het ook zien. Weet je wie kaal staat altijd goed staat? Nee. Ballon. Paul Leeuw. Paul Leeuw. Jaap Stam. Ik ben zelf ook ooit een keer kaal geweest, maar ik heb er geen foto's meer van. En ik weet hoe verschrikkelijk hoor. Dat staat. Ja hoor, heeft hij niet meer. Die is ineens weg. Ja. Dus ik kies voor geen wenkbrauwen, want die teken ik dan wel bij. Nee, maar dat mag dan niet, hè? Hoezo niet? Nee, dat mag erbij tekenen. Nee, dat mag je niet bijtekenen. Nou, gewoon weg zijn ze dan, hè? Zijn ze gewoon weg. Ja, maar dan kan ik nooit meer doen zo van... Huh? Ja, huh? Dan kan je ook niet meer vragen, kan je dit? Zo om en om, zo. Oh, jij kan het best goed. Maar dan kan je niet zo'n facial expression doen. Ja, zo'n... dan heb je gewoon geen emotie. Nee, dus dan heb je geen emotie. Ik ben Enzo Knol. Ga jij liever elke dag 10 koeien melken? Hey, dat is wel leuk. Of elke dag om 4 uur in de ochtend opstaan?
Deze vraag is van Seppan. 10 koeien melken. Ja, elke dag? Nee. Ik denk dat ik dan 4 zou opstaan. Ja, serieus? Ja. Dat is vroeg, hè? Ja, dat is eigenlijk nog midden in de nacht. Dat is wel vroeg, maar ik bedoel, je hebt dan wel echt een hele dag of zo. En dan ga je wel een gezonde tijd slapen. Ja, maar ik slaap nu niet gezond of zo. Ja, maar de meeste boeren staan op om 4 uur en gaan dan meteen koeien. Ja, maar dan ga ik gewoon meteen gamen of zo. Oh, er is er niemand online. Nee. 4 uur alsnog. Ja, 4 uur. Ja, ik wil dat, op zich wil ik dat wel. Want uiteindelijk sta je altijd vroeg op en dan denk je... Eerst van, ah, oh shit man, ik heb echt geen zin in. En uiteindelijk, oh, dus, ja, dat is wat chill. Wel mee. Ik heb de hele dag. Doe je gewoon een middagdutje. Ja. Ja, dat kan, hè. Maar geen koeienmelk. Nee, doe niet koeienmelk. Dan denk je niet koeienmelk. Geen koeienmelk. Ik doe wel goed, hè. Hou maar op. Geen alleen koeienmelk meer. Ja, tegenwoordig gaat het allemaal met de apparaat. Met de automaat. Automatisch. Met de automaat. Automaat. Met de automaat. Oké. Okay. Nooit meer schone kleren of nooit meer schone onderbroek. Jeetje, wat is dat voor een? Ja. Dus nooit meer een schone trui en broek of nooit meer een schone onderbroek. Godverdamme. Ja, dus dan moet je gewoon één setje kiezen voor de rest van je leven. Ja, dat is... Oh, maar besef hoe goor die onderbroek wordt. Ja, daarom. Oh. Maar besef ook eventjes dat als je gaat kijken naar de mode van de 70 jaren... Oh ja, als je dat nu nog aan hebt, altijd, ja. dan loop je nu nog in disco-stijl rond. Ja. Dan zit je gewoon zo over straat. Ja, dat wordt hem niet. Maar een onderbroek is echt ranzig. Ga je voor iets wat mensen niet zien of... Maar wat je zelf wel iedere keer in lubbert, weet je wel. Lubbert. Maar uiteindelijk wordt je broek en zo wordt ook vies. En je shirt. Ik denk dat ik toch voor onderbroek ga. Ja. Gewoon liever... Oh, liever. Ja. Liever dan maar... Pik of kont. Ik kies voor onderbroek. Voor de onderbroek. Ja. Dankjewel, Laura. Voor het dilemma. Ja. Dat we ons weer zo moeten voelen. Ja. Weet je wel? Deze is geniaal. Deze is van Lily. En Lily die heeft een dilemma. Elke 10 minuten in je neus peuteren. Ja. Of elke 10 minuten een keer in de lucht springen. Besef, hè, je bent bij de tandarts of zo. Ja, dat is kut. Of je bent bij een theatershow. Iedereen is stil. En jij springt in de lucht. En om de 10 minuten. Dan sturen ze hem overal uit. Ja, en neuspeuteren kan je nog stiekem zo doen. Ja, even gewoon. Sneeuwbal. Ja, zo. Ja, neuspeuteren denk ik dan. Ja, neuspeuteren. Ja. Zou ik ook dat zou ik gewoon lekker, weet je wel. Ja, en gewoon zo en dan... Sommigen doen dat heel deftig, zo. Oh, gadverdamme. Weet je... Ik vond dat zo vies. Weet je hoe mijn judo-leraar dat altijd zei? Ja, als je in je neus peut en je eet het op, gaat het altijd zo, hè? Dan eet je het zo en dan gaat het weer terug. En dan zo. Nee, niet zo, letterlijk. Serieus? Ja. Tessa, die heeft een hele speciale. Je woont op de 94ste... Zo, die is lastig. verdieping. Van een flat zonder lift of al je digitale communicatie gaat vanaf nu via handgeschreven brieven. Yo, ik heb echt geen zin om alles te schrijven hoor. Maar ook niet om te lopen elke dag. Blijf je gewoon de hele dag thuis. Hoi, ja. Welkom weer op de 94ste verdieping vlog. Ja, maar weet vandaag. Je wat je hebt? Je hebt tegenwoordig thuisbezorgd van de boodschappen. Oh, dan komen ze helemaal naar boven denk ik. Ja. Is toch tot een bepaalde verdieping. Oh ja, dat is toch een bepaalde verdieping, ja. En je moet volgens mij verplicht een lift hebben. Zo, al je boodschappen naar boven tillen. Oh, dat kan echt niet hoor. Maar anders kan je me nooit meer een appje sturen. Ja, maar dan moet je net als vroeger moet je zo'n broodmandje naar beneden. En dan doen ze alles in, dan moet je weer omhoog zo'n ijskraan. Ja, maar dan 94 is een verdieping lang. Ja. Weet je hoe hoog dat is? Ik krijg je biceps, jongen. Besef, als elke verdieping ongeveer 5 meter is, één verdieping, 4 meter of zo. Ja, en dan dat is meer dan 500 meter dan. Dat is een halve kilometer de lucht in. Ja, elke dag lopen of tillen. Oh mijn god, ja. Nou, wat wil je? Ik zou dan serieus toch de verdiepingen lopen. Ja, ik denk ook. Ja, want ik kan echt niet. Ik kan er niet zonder, ik moet een appie sturen, weet je. Ja. Moet even een appie sturen dat je straks de koeien kan melken. Alleen koeienmelk 10, hè. Hou eens even je mond. Doe even receptie. Lulu, die zegt...
Kimpy of Pounty? Kimpy of Pounty. Ja, weet je wat het is? Ik had toch een tijd dat ik zei tegen mijn kijkers... woord van het jaar, Kimpy Pounty, weet je wel. Alleen, heel veel mensen hebben waarschijnlijk Kimpy en Pounty losgeschreven. Dus ik had eigenlijk voor één woord moeten gaan. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk Pounty moeten zijn, hè? Ja, dus je gaat voor Pounty. Ja, ik denk wel Pounty, ja. Oké, Pounty is toch lekker? Knolpower Pounty. KP. Jezelf altijd als vrouw in de spiegel zien of nooit meer in de spiegel mogen kijken? Stel voor, ik zou mezelf als vrouw in de spiegel zien. Daar ben ik wel benieuwd naar eigenlijk. Ja. Ja, dat doe ik dat wel. Ja? Ja, natuurlijk. Zie ik mezelf als vrouw. Leuk. Zo, dan kijk ik, zie dik tiet en zo. Ja, dat neem ik overal een spiegel mee naartoe. Ja, die was wel makkelijk, man. Ja, die, ja, maar dat was gewoon een snellertje. Weet ja, je? Gewoon snel. Die mogen er ook gewoon bij. Oké. Ga jij of liever één keer naakt rondlopen of naakt zwemmen? Maar er zijn wel mensen bij, hè? Deze is van Noe, dankjewel. Naakt zwemmen. Ja, naakt zwemmen? Ja, 100%. Maar mensen hebben ook duikbrillen. Ja, weet ik, gewoon... maar dat maakt niet uit. Mogen ze lekker kijken. Ja, ja echt? Ja, kom maar lekker, zwembad. Maar hij wordt altijd vet klein in het zwembad. Ja, maar dat zie je, dus is er minder om te zien. Dus dat gaat ze niet kijken. Maakt niet uit. Ja, echt waar? Ja, maar als je buiten loopt in je wee-wee in de winter, dan is het ook... Ja, dan is het ook lullig. Dan is het ook niet. Ja, dat is letterlijk lullig. Ja. Jij neemt dus het risico dat als je naakt gaat rondzwemmen, ja, dat een vis ineens zo... Zo, ah, ja. Dat ja, heb je ook nog, hè? Lekker, toch? Of een krab. Zo, ja, even met zijn schaar. Ja. Zo. Nee, maar gewoon wel een zwembad doen dan, als je geen krabpie. Ja, hij moet in de zee. Hij staat in de zee. Ineens in de zee. Zo, een zeester. Staat in de zee. Ineens een zeester langs je flans, weet je. Een haai. Ineens zijn allemaal haaien. Ja, het is in de zee. Ja. Zou je het ook nog ja, doen? Ja, dat zou ik nog steeds doen. Ja? Ja, je kan me er niet van afhouden. Ik ga gewoon zwemmen. Ik ga nooit met jou zwemmen, hè. Als Jeremy zegt, ik ben binnenkort jarig en ik ga niet vertellen wat we gaan doen, maar neem je zwembroek mee. En dan ga ik echt niet mijn zwembroek meenemen, hoor. De classic. Je wordt sowieso nog steeds verteld. Ja. Heb je liever voor de rest van je leven in de zomer winterkleding of in de winter zomerkleding? Oh, in de zomer winterkleding. Ja, in ja, de zomerwind. Dude, dat kan ik echt niet handelen hoor. Dude, ik word helemaal gek als ik dus het warm zit je met heb. Je jacka en mond kruis? Ja, met je... Ja. Zit je in de zomer? Hou op. Ja. Ja, we komen. Je bent vol door de bank heen gezakt. Door de bank? Net, ja. Echt? Oké, zoals jullie horen, we moeten gaan. We gaan weer verder opnemen voor Letters of Gaming. In ieder geval, ik zal dan dus kiezen voor winterkleding in de zomer. Want ik, oh man, je moet toch niet aan denken met sneeuw. Dan krijg je serieus een ijspegel aan je balzak. Oh. Dat wil je toch niet? Ja. Je wil niet op je voorhoofd, maar je wil hem ook niet daar zo koud hebben. Nee, bedankt voor het kijken. Vinden jullie het nou leuk dat ik dilemma's ga behandelen samen met andere mensen, YouTubers, vrienden? Laat het dan weten met een blauw duimpje omhoog. Check even het kanaal van Jeremy in de beschrijving. En dan zie ik jullie bij een nieuwe video. Bedankt voor het kijken en peace!